Alex Greiner stiet aan de start van een bijzondere, maar ook zwiere tocht. Hij zult de hele provincie Friesland rondrennen en hij volgt daarbij de provinciegrens. Een pad van de route leidt er hutrint aan en de rest kuierend. Met zijn prestage helpt er hield op van de palliatieve zwaar. Die zwaar is er van mensen die het net meer beter willen kennen en ook van haar naasten. Ze krijgen dan tijdens de laatste levensfase de stiepe en begeleiding die ze nodig hebben. Alex had mij eigen zien hoe wichtig deze zwaar is. Ik heb 5 jaar geleden een vriend verloren aan alvleesklierkanker. Die is wel vaak in mijn hoofd. Als ik lange routes loop, dan ga ik altijd weer terug in zijn palliatieve tijd. Want hij wou heel graag kerst halen, heeft hij helaas niet gehaald. En die is geboren in Dokkum en die is overleden in Drachten. En ik wil eigenlijk zijn manier van leven eigenlijk een beetje nabootsen. Van in Dokkum geboren, in Friesland, omdat hij gewoon echt een Fries is. En in Drachten wil ik stoppen, omdat hij daar is overleden. De tocht is zo'n 350 kilometer lang. Alex hoopt het elke dag tussen de 40 en de 50 kilometer te rennen, maar hij liet hem daarbij ook leren toch het waar. Hij sliept onderwijs in een liedstintje. Deze bagage en alle oornoodzakelijke dingen, die loekt er mij in een karre. De karre is ook een symbool voor de bagage die je eigenlijk meeneemt je leven lang. Maar er zit ook mijn tent in, zit een slaapzak in, proviant, van alles en nog wat. Dus het helpt mij eigenlijk ook om die 350 kilometer vol te houden. Correct voor de start van zijn tocht water op de ziel in Dokkum nog even de tietnaam voor een speciaal moment. Greiner hoe lange een cheque van €1000 aan de vrijwilligers palliatieve terminale zorg Noordoost-Friesland. Ja, geweldig. Hartstikke mooi. En dat ik in de aandacht komen vinden we hartstikke mooi. Want de palliatieve zorg is best een zwier onderwerp voor sommige mensen. En het is net iets wat het heel makkelijk naar voren brengt en in de aandacht brengt. Gisteren net snel maar een kraamkop een braderie steen bijvoorbeeld. En op deze manier is een hele mooie manier dat het toch in de aandacht komt. €1000, wat zul je mij het yield waan? Nou, we gaan dat vooral broeken voor opleiden van vrijwilligers en we broeken het voor PR. We willen graag adverteren om meer bekendheid te gaan voor toekomstige cliënten en familie, maar ook om meer vrijwilligers te krijgen. Ik moet wel zeggen, ik ben heel zenuwachtig. Dagen van tevoren was ik al gespannen hierover. Want het is wel een dingetje natuurlijk. Al die mensen die voor mij komen kijken, vind ik leuk. Maar die aandacht, daar vroeg ik om. Maar het is ook wel even heftig zeg maar, om die aandacht allemaal te krijgen. Maar ja, ik heb er zin in.